Het is haast Sinterklaas. Tomke en Jannejoe botje met de verklaaiersklean. Jannejoe zet een mijter op. Sjo, Tomke, ik ben Sinterklaas. Oh, ik wil de Pietermoetsen opha. Maar die grote veer, dan ben ik een echte Pieterbaas. Hé, Ronke, do bist Amerigo, het hinder van Sinterklaas. Oh ja! Tomke rent door de kamer. Hij struit de stjintjes uit de blompot in het roen. Dat binnen saberen de piepernuten. Jongens, hopsa. Sinterklaas en zijn hinder rennen mij hem om de tafel hinnen. Sinterklaas, die riet altijd op het dak. Mij zijn Piet en mij Amerigo. Maar we hebben geen dak in de kamer. Hoe komen wij aan een dak? Ik weet al wat. De tafel. De tafel is het dak. Ja! Jannejoe klimt al op een stoel. Voorzichtig stapt ze op de tafel. Kom maar, Tomke. Kom maar, ik lok die wel omheeg. Wow, krek, een echt dak. Nou, maar het hinder van Sinterklaas ik nog. Romke springt op een stoel. Ja! Jannejoe en Tomke helpen hem op de tafel. Romke shot naar onderen. Hij krijgt het een beetje benauwd. Oh jee! Wat heeg! Nee, net bang wezen, Romke. Amerigo van Sinterklaas is ik nooit bang. Kom, we stappen oer het dak. Stapke voor stapke rennen ze achter elkaar oer de tafel. Hinder Amerigo voorop, daarachter Sinterklaas. En achterom rent Pieterbaas. En die struit weer met de stjintjes. Aha! Ik zocht een squastien. Zul ik daar maar een paar pakjes in gooien, Sinterklaas? Ja, dat is goed, Piet. En waar wijn je daar dan? Ah, dat weet ik wel. Wij rennen op het huis van Cornelia, Romke en Tomke. Ja! Ja! Ze matten vanzelfs ek nog naar de squastien van Jannejoe haar hoes. Ja, en wij matten nog een heel soort pakjes bij de bern brengen. Ja, wij moeten hun rennen, want anders komen we niet klaar, Sinterklaas. Do hast gelijk, Amerigo. Hup, hup, hup. Hudderinnen, hinder. Ja, doe maar, Amerigo. Kerst nog wel wat hudder. Joepie, ik ken het hutste draven van alle hinders op een vraat. Romke vljocht door de tafel hinnen. Ja! Hey, hoppatee. Maar in Ian klieren zijn poortjes uit. Hij stapt mis. Pas op, Amerigo. Het is al te let. Help, ik val! Romke valt van het dak af. Het hinder van Sinterklaas ploft met zijn kontje op een vlier. Cornelia komt gauw de kamer in. Wat is hier aan de hand? Wat is er met Romke? En wat doe je op de tafel? Wij binnen Sinterklaas en ja, en Pieterbaas en Romke, die is Amerigo. Ja, maar die is van het dak vallen. Wat is het hier een grote bende? Oh, het is mij wat. Has die zeer die in Amerigo? Ik heb een zeer pootje. Au. Gelukkig kan Romke nog wel wat rennen. Wacht je, ik heb wel lekkere piepernuten voor die Amerigo. En dan is die pootje samen weer beter. Nee, ik hoek je stjentjes. Nee, ik heb hier wat lekkerders. Sinterklaas kan net zonder zijn hinder verzels. Ze helpt een poeder piepernuten uit de kast. En jouwt Romke een handje vol. Tje, Ah, lekker. Auw. Auw. Cornelia shot naar Tomke en Jannejoe. Wat rennen Sinterklaas en Pieterbaas in een raar. Auw,
Wat is er met hem? Wij hebben ook een zeerpootje. Ja, een zeerpoot. Auw, jee. Cornelia met laaitje. Alsjeblieft. En dan krijgen Sinterklaas en Pieterbaas ook een handje vol piepenuten. Lekker. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Bij de tonkuitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleerings. Zoek op tomke.nl voor meer informatie. Of hark naar Tomke Radio. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je er nog volle meer Frieske filmpjes zien.